Het IMF zal onze economische crisis niet vanzelfsprekend oplossen. Veel ligt bij de opstelling, of veel ligt aan de opstelling van ons als Surinamers en hoe onze politici ook omgaan met de crisis. Dit is een van de eerste opmerkingen van Stephen De Bie-Persat, de nieuwe voorzitter van de VEST. Welkom, meneer Stephen De Bie-Persat. Ja, dank u U wel. heeft een opmerkelijke opmerking gemaakt nadat u werd gekozen tot voorzitter. Waarom heeft u dit specifiek aangegeven dat IMF nou lost een problemen vanzelfsprekend op? Ja, goedemorgen meneer Hiwat, goedemorgen iedereen thuis. Ja, dus dit is nou een probleem. Plus uno schrijf sa umus do. Maar soms want je zou je pi voor door say, de ook to van udo. En IMF precies dat na je pi voor door say. Money voor IMF, maar vooral de deskundigheid. Omdat de man bewijzen en schrijf na want to Caribisch land, maar ook to trakondre in de wereld. In de grondtapu, dus precies dat u van udo. En vooral laatste ding, heb je ook toen lang vertrouwen. Sinds 2021 bijna wordt vertrouwen. Ik kon like wel hype woord. Maar dus vertrouwen in verschillende zaken. Voesranang no de, waaronder vertrouwen in de economie. Ja. Dus IMF garandeert eigenlijk dat de economie ook een morabong. Maar misschien niet a jari disi, kan die ook toe outek one thing telek 2023 of zo. Maar IG nationaal vertrouwen, maar vooral internationaal vertrouwen. En nangapisi voor internationaal vertrouwen dat de vooral van nodig vanwege de buitenlandschuld. Ja, maar trakon kon mang etaki IMF no bewijs den schrefi in grondtapu. Ala CP IMF go a volk komoro pina a volk no abeng boom. En we zien ook dat een paar maatregelen moesten genomen worden. Afschaffen van subsidies, bezuinigingen. En de maatregelen die ze met afvallen en vieren morgen in de zakken. Eén, het true dat IMF de bewijs inschreef in de grondtapu tegen om herstel en gezondmaking van economieën. En zij de afvallen moest vieren in de zakken de IMF ik kon in een country. Precies, dus IMF na eigenlijk wel ook toe organisatie. En voor jari approach voor IMF bij de dat eigenlijk was straks saneringsprogramma bekong samen met IMF. Dus if IMF kon voor je PU, dat ik kon een programma voor sanering voor allerlei soorten subsidie naar type ondersteuningsmaatregelen. Maar in de laatste, minusap zeker, if na 10 of 15 jaar, een organisatie dat verandert. Maar more belangrijk, overeenkomst als er opnoemen naar IMF, na UEG-programma, een herstelprogramma. Inderdaad, in dat herstelprogramma, je ziet maatregelen per afvallig moest leveren, maar sana precieze maatregelen per afvallig moest leveren, dat na bijvoorbeeld wat maatregelen naar stroomprijs. If stroom subsidieert om sifuru, dat juist den goedemang, profiteer more van dan amang sa no abensobong. Dus uiteindelijk drapen we op voor kwart walo spending, want subsidiebeleid dat na bijna wan voor de moro bigi uitgaven voor de overheid. De overheid, sa is dong, maar ook de alle overheid, bigi moro voor money uit dan de man bekisi. Dus uiteindelijk in kan komen uit moro, dus je hebt volle goede sang sanode gezond en de subsidiebeleid nou voor de maatregelen en vooral if a stroomprijs ook verandert, a stroomprijs verandert ook toe in 2021, maar volgende stappen voor een verandering ook toe. Dus dat betekent dat a stroomprijs ook komoro heeft. Dus inderdaad de bevolking of viering. Maar delen voor de bevolking kan compenseren naar een sociaal programma. Dus de IMF voor no 2022 na een organisatie sa eigenlijk de mij ondersteunt de regering naar een sociaal vangnet. Een sociaal vangnet na die huishoudens, de gezinnen, sa abeng vaak moeilijk. En sa ook kiezen moratrobi. Lang afschaffing van subsidiebeleid naar de trasang.
dit maatregel. Ja. Dus we boen sociaal vangnet ook ondersteunen man, maar uiteindelijk ook allemaal een opviering ook door AJARIDC. Want eigenlijk aan denk voor het programma naar herstelplan, maar dat na ook door een saneringsplan. Dus bepaalde pressie, prijzen op en bepaalde pressie aan subsidie, ondersteuning of waarom ook weer. Ja, dus eigenlijk Saunchi in 2021 naar Chismoko, afaya ekong ayardisi. Ja, precies. Dus if bigi probleem bede en dan volk besabi want vanuit dat volk bestem op een soort fase in 2020. Dus de man besap dat wat trobide in de economie. Als schulden probleem, volk besap ook toe aan mij. Dus alles bij elkaar opgeteld. Ik kan begrijpen dat ano kan tek 12 maanden voor corrigeer alles aan. If ik tek more dan 3 jaar, mino de zeker. Maar if meluku baka dus 2021, misschien dat wel makkelijk maatregel. Bijvoorbeeld de maatregel voor de overheid voor kies more money nationaal naar bijvoorbeeld de houtsector, maar ook de agrontori. Na toch vrij makkelijk zijn, maar overheid no doen in een jaar dat die. Dus naar IMF steun bijvoorbeeld if IMF je pedemang naar pedemang op een zwakkie vervoer die zo moeilijk maatregel uit, dan kan de maatregel ook dat voor dat ook 2021-2022, zodat een positieve correctie ook komt in de economie. En uiteindelijk moest de bevolking van Suriname moest komen moro gudu naar een uitvoering van het herstelplan. Maar if je lukt baka, hij jerslek ervaren regering die is op ondersteuning van nodig. Dus me hoop dat na ondersteuning van IMF een herstelprogramma ook gomoro smooth en uiteindelijk tegen einde voor AJARIDC. De maar ommerken een positief verschil. Ja, dus in feite, als ik u goed begrijp, moro verhogingen voeren door AJARIDC. Ja, bijvoorbeeld, want voeding na trouwens december bij de want ook voor dat na awatratori. Ja. Dus december awatra rekening kring want zo. Maar in AJARIDC was je baka stroomtarieven kan je ook toe de transportvoorziening, maar voor alle de subsidie a stroomsubsidie bij de Amoro Hewang. Ja, maar als de koers stabiel blijft, want dat is maar in een gemeenschap in locatori. De man dat je even koers is stabiel. De in feite moest maar liep moro beter. En dan de verhoging nog mag komen. Vaje vertalen aan die gomita gemeenschap. Want ik begrijp dat de regering naar nou een uitweg. Sowieso de subsidies moest schaffen af. Maar afvallig niet begrijp het door dat die. Ja, dus als stabilisatie voor de wisselkoers bij de wanvoeding eerste stap. Sa regering bij moest ik en de maand in 2021. Dus na een stabiele wisselkoers, want je zo rust kon in de samenleving. Maar toch merk dat ook toen na juni 2021, waar prijs, ik krijg bijvoorbeeld brede, maar ook toen soft, biri, bijna alles in de economie kon morodiri, ondanks een stabiele wisselkoers. Behalve dat, de meisje ook toe in de boodschap voor de regering dat AJARIDC ook de stroomprijs ook krijgt. Sana een probleem voor de stroomprijs. Kosten en meki voor brengen voor stroom in je stopcontact in je osso. Maar amoro bigi deel voor de prijs telek no a regering het kan slag drapen. Maar de regering zou no abso voor money de moest dus de kosten moest verdelen in hier kondre. Want je zo voor de prijs ik kost dan tap de school voor de gezinnen. En dat PCO's doen op de bedrijven. Maar omdat eigenlijk wel een voor deel voor een stroomprijs besubsidieer en money voor subsidieer no de moro. Dat ik kan begrijpen dat de stroomprijs ook verandert toch, want je zo minus zeker if na in Walisi of uit Sicilië voor making
moro sa demang het attack marktconform. Maar uiteindelijk je moest bij een prijs voor een stroom. Anders je kiest probleem ook toe voor uitbreiding. So, tel ik nou, want huishoudenden in Paramaribo zijn nou op constant stroom. Laat staan in de rest voor Suriname. Dus voor je garantie dat alles maar kan ik gebruik voor eenmaal 24 uur stroom. We uitbreiding moest ook door tap EBS. Maar uitbreiding nog kan komen if de leveringskosten voor stroom no de marktconform. Ja, marktconform, dus bijna alles aan ook marktconform. Ja, maar de regering op een chinese approach daar in dat de man kan make, dus bijvoorbeeld de man kan gestapelde markering. Eigenlijk is sabatori voor gestapelde stroomprijs ook toe, gestaffelde eigenlijk. Ja. Dus bijvoorbeeld de massa die gebruikt zo voor stroom, paiwan tra eenheidsprijs. Ja. De massa in de volgende klasse, de ma paiwan chinso moro je 1 kilowattuur telek moro he. Dus ik kan vooral de massa naar op zo voor inkomen, ik kan ondersteunen man. Maar dat na bijvoorbeeld Usabatori is, dus zij de aan dat nog bij BEPSA in 2021. Ja. Dus men hoopt dat de regering toch allocatori voor een subsidie, maar uiteindelijk een boodschap na men hoopt dat die einde van jaar is. Want het is zo positief kijk je ook in de economie, maar ook toe in het begin van 2022 of 2024, want je zo. Ja, en daarmee lukuk bata kwanting beraf misero kukutak na SVM of saya na school to etakia alasan marktconform maar mijn salaris ne ko marktconform. Toch? Ja. Het is een economische wetmatigheid dat als er te veel geld gepompt wordt in de economie, dat die balans onevenwichtig wordt en dan eigenlijk de economische doelen, hersteldoelen van de regering Abiy, nee, kon eigenlijk tot haar recht. Klopt het? Ja, dus eigenlijk walomang het tantapa niveau voor een wisselkoers, maar eigenlijk de mij tak abera koopkracht. Dus a koopkracht voor Suriname, a koopkracht voor een gemiddelde burger, vaak weinig. A koopkracht betekent zij kan bij Gio gezin, Gio Serefi, Ibri Mung of Ibri Siximung. If je kan plannen een vakantie naar Chinso lekker yang. Ja. En alibi kon vaak trangen, want vooral naar de prijsverhoging voor 2021. Sommige bedden vanwege wisselkoers, sommige naar Trattori. Vaak voor een probleem bekong, bijvoorbeeld de huismoeder. Ja. Om eten op tafel te leggen, om lekker eten op tafel te leggen, maar ook om toen het schooljaar begon. Ja. Dingen aan te schaffen die kinderen willen hebben. Klopt. Dus dat ook continueer ook toe. Je betaalt voor dus marktconform loon, toch? Want als de regering de lonen gaat verhogen en ook het bedrijfsleven, dan zegt men dat eigenlijk je pompen moro money in de economie. Precies. En dat kan een frictie komen. Ushiatori dat in 1990, eigenlijk in de jaren 90. Dus if moro stabiliteit nog in de economie en je pompt baka moro money, moro sarana money in de economie. Money sa no verdien SRF en productie. Dat je baka aher de maikaring inflatiespiraal. Ja. Dus alle prijzen op baka. Dus dat na eigenlijk dat is hoe zeg ik dat neuroko, want uiteindelijk ik kies moro papiera in je portemonnee, maar uiteindelijk ik kan pay nog minder sani na papiera money. Dus amoni moest komen niet alleen moro stabiel, amoni moest komen moro tranga. Ja. En kan je want je zo ondersteuning de van ook toe in een jaar die omdat dat koopkracht daal echt zodanig dat ook toe bedrijven en merking en je merkt dat de economie bijna komt tot stilstand. Ja. Maar als je pompt tumsi voor money in de economie, dus no zo overheid, maar ook het bedrijfsleven, kan die effect ook komen averechts. Ja. En uiteindelijk alle de prijzen oppakken. Dus wat lange episode bij alle prijzen bij oppo, eigenlijk de meeste normale, bijna cruciale basisgoederen, voor allemaal een prijs oppo. Dus dat wil je ook niet hebben. Sa iwani is dat sa je verdient, ik kan beide sang, sa je van nodig.
if je nou kan buyen bijvoorbeeld in januari, kan de februari, among februari, maar uiteindelijk, ada van nodig dat de sansa van nodig die Israël nanga i gezien, ik mang i moest de in staat voor buyen. Maar a her situatie is, want sowieso a herstel moest komen, maar her situatie is no e blok desma in de vooruitgang, want de subsidies moest schaffen af, dat wil zeggen stroomprijs wordt verhoogd, olieprijs, water, internet, levensmiddelen. Maar als het loon stabiel blijft, gaan de mensen deze voorzieningen niet kunnen betalen. Toch? Dus dan hoe gaan we een evenwicht brengen in het geheel? Je kiest, inderdaad, dus er is de imbalans moro. En uiteindelijk de massa is zeer den product. Dus ondernemers merken sinds 2021 de verkopen drop. Dus dat betekent dat alle ondernemingen if hier in Baka. Dus if je squeeze bevolking tumsi furu en if a koopkracht no de moro in de samenleving, uiteindelijk je squeeze economie ook toe. Dus je moet vinden een balans daarin. En dat is eigenlijk amoro belangrijk, amoro cruciaal zijn voor 2022 voor compenseren. Eigenlijk een hele samenleving, maar in zo'n danig gecalculeerde manier dat je nog kiezen averechtse inflatie sani, dat de prijs vanwege een loonronde ook erin bakken. Ja. Want anders zou de mij toch, dan is het hek van de dam. Dus eigenlijk de uitdaging is om een balans te vinden binnen de economie. Nu hebben we van het IMF 690 miljoen US dollars geleend. Trakon mantaki in feite amondati nosari. If de man bellen 1 miljard US dollars voor cara betalingsbalans ko in a moederbank abamorobong. Dus 690 miljoen. If one change mistake make dan na weggegooid geld. Vader geen konta calculatie dat je na econoom, je hebt morgen kennis, vallen maar konta calculatie dat. Dus voorlopig ook is one tranche, maar dus uno kisa a bigi bedrag voor 600 zoveel, a eerste tranche na 55 miljoen. Ja. Dus na a eerste tranche, IMF au luku if u kan tek a maatregel sa schrijf in een herstelplan. Oh. Waar evaluatie ook kan de niet maar zeker tegen minder voor een jaar is. Van de regering presteren naar een zo ondersteuning voor IMF. If presteren boom dat a tweede naar een derde tranche ook. Dus no eigenlijk on dit op een watchlist voor IMF de mij luku unu. Dus de mij want je zou money man 55 no bigi zodanig, de man 55 miljoen naar centrale bank ondersteuning. Ayepi want je zo, je wa moro stabiel wisselkoers en inderdaad, dus je dat wisselkoers bij drop nog 10-20 cent. Dus eigenlijk nog geweldig. Maar if u presteert in de jaridici, if a regering is sorry dat de maatregelen aan regering schrijf in een herstelplan. If de man kan voeren uit, if de man kan kies more money voor een goudsector, more money voor grondconversie, if de man kan kort subsidie, maar dan op een verantwoorde manier, dat more money ook komt. Maar uiteindelijk, want itaka lentori, inderdaad, mi beda persoon sa betak jarikba, sa etak mi jarikba dat lentori no boom. Uiteindelijk, ik alleen die productie, maar uiteindelijk sarana moest produceren. Dat na eigenlijk amoro, dus dat na as Quincy voor uno kondre. Uno kondre ab een vaak bigi probleem en een probleem na de dat uno kan une produceer voldoende voor exporteer, voor kiezen, voor de vissen, voor kiezen van stabiele wisselkoers. Plus dat betekent ook dat banen ne creëren, zo voor in het bedrijfsleven. Dus een plan moest vooruit dat uno schreef, dus men bedoel multinational naar de soort van dat, sarana bedrijf moest produceren more voor want je zo diversificatie moest komen ook toe in een bedrijfsstructuur en dat maakt dat more werkgelegenheid ook komt. Uiteindelijk je ziet dat if interessant baan dit in het bedrijfsleven, dan maar voor de overheid ook weer ook toe naar bedrijfsleven. Ja. Desrefi, so in op de overheid van hoe zij tak nomino 10.000 man of 15.000 man. Maar een plan moest voeren uit, eigenlijk een plan, de man moest bedenken plan, want minusje
voorlopig. Want plan moest komen en het plan moest vooruit. Zij stimuleren aan productie. Zodanig dat morgen voor export ode en morgen voor dat ook in uno economie dan pas. Maar het bedrag voor 690 osari? Nee, maar volgens mij president betak ook toe dat sama si anos alleen aan ondersteuning van IMF, maar na ondersteuning van IMF direct een IDB-plan is starten ook toe. En de IDB-plan lukt wel tap productie, tap infrastructuur. Dus if de principe file ontstaan, if dat los op, if bijvoorbeeld zeevaarderstroming komen boom, dat je a productiestructuur, je a productie, want je zo push, zodat de bedrijven kan presteren morgen boom. En uiteindelijk de ondernemingen kan starten ook toe, maar dat na een lange termijn verandering, Kinky. Tot slot, ik heb nog 2 vragen. De vraag naar maart worden we geëvalueerd. Maar we zien dat op verschillende momenten, uit verschillende hoeken, de maar proberen voor jou een politieke onstabiliteit komen. Ja, maar dat dismus motto uit de regering, asan no go, asan ne waka. Den pistor disi kan chawang wang effect tapu den money sa IMF muslusko ete. A politieke onstabiliteit zal helemaal creëren. Oké, dus dat nou wel belangrijk, Sani, maar eigenlijk amoro belangrijk, Sani, sa de in evaluatie voor IMF, maar behalve evaluatie voor IMF, want er evaluatie de ook toe NRA. Ja. Maar in de evaluatie voor IMF, de mij lukt voornamelijk tapa herstelplan. Dus uiteindelijk heeft wel protest dit op straat, nou ook toe een indicator dat probleem op zijn jaridis, maar voorlopig minus voor protest. Maar uiteindelijk unulik sarana musabi dat uiteindelijk voor unu kondre voor draai morabung uiteindelijk weer voor stel de vragen sa de manual stel if ma eduang ogrisani da Sani, dus gevolgen moest komen voordat hij. In kan tak van, dus als chantage Sani moest stop. Uiteindelijk heeft alle politieke partijen wang ontwikkeling die seranang dat de man moest desrevi dat de man moest doen ogrisani en heeft toch maar sa epsa dat corrigerende maatregelen moest komen. Dat na eigenlijk amoro tranga fundament voor vertrouwen. Dus even samenleving is je vesa regulatorie de en no een correctie ekong dat je een verkeerde signaal in de samenleving, dezelfde samenleving, samusko en langamoni, die stroom, die gasoline, die alle trasani. Dus de samenleving verwachten ook toe dat de regering doet de juiste sani. En if de makis koskosi onderling na volwassen man nanga uma, de mamus sap desrefi dat de egi agenda no de belangrijke agenda voor mexranang moro duurzaam moro gudu na moro belangrijk agenda dat de persoonlijk agenda.